In De Opvolgers nemen we de nieuwe generatie van 10 verschillende familiebedrijven onder de loep. Wie zijn zij? En hoe kijken ze naar de toekomst van hun familiebedrijf en de rol die ze daarin spelen? Floor Breeman is de directeur van Vecom Groep, een oppervlaktebehandelaar van metalen. Hij bezoekt vandaag oesterkwekerij Koninklijke Prins en Dingemansen in het Zeeuwse Ierseke. Toen Monique Prins en haar broer Jan in 2013 tot de directie toetraden, waren zij de 5e generatie binnen het schaal- en schelpdierenbedrijf. Monique houdt zich bezig met sales en marketing. Haar broer met het aankopen en kweken van de oesters en mosselen. Ja, hier zie je ook dat ze wat groter zijn. 2-3 jaar, van een zaadje tot een volwaardig eetbaar. En de oesters moeten er wat langer over. Ja, echt? Ja. Wat gaat er gebeuren? Je zei tegen mij in juni zullen wij het bedrijf gaan voorzitten. Ja. Hoe is het nu en hoe wordt het dan? Kan je iets over vertellen? We zijn op dit moment een driekoppige directie, om het zo maar te zeggen. Bestaande uit mijn broer, een extern persoon, dus iemand van buiten de familie en ik. Okay. En die derde persoon, die externe persoon, die gaat per 1 juni weg. Oké. Okay. Dus dan zal dat stuk zo opgevangen worden door mijn broer en mij. Mm-hmm. En vandaar dan is het zeg maar dat wij het verder zo het bedrijf voortzetten. Je zei ik heb testen gedaan met mijn broer, et cetera. Is dat ook gecommuniceerd? He, van niet, kijk, je bent daar eenmaal Monique Prins. Ja. Kan je niks aan doen. Is leuk en hij heeft ook zo zijn nadelen. Het voordeel is je hebt een hele mooie mogelijkheid. Het nadeel is, ga het maar doen en iedereen gaat je aanstaan kijken. Mijn vader zei het op een gegeven moment wel mooi. Hij zei van de schaduw ook vanuit het, ja, was misschien tegen je 60 of je 70. Dat mensen eens een keer zullen zeggen van hey Monique of hey Jan, goed gedaan. Ja, de waardering komt in die zin achteraf en daar ben je Precies. bewust van. Precies, en dat Want is... Want die ook zeg je namelijk, pas over 15 jaar Daarom. Ga ik ertoe doen in die zin. Want tot die tijd is het allemaal mijn vaders werk, voorbereidingswerk. Precies, precies. Koninklijke Prins en Dingemansen werkt met tientallen machines. Tot groot genoegen van Floor. Als ik hier naar binnen kijk, dan zie je ook allemaal dingen. Zie ik handel. Dacht ik al. Mooi om te zien. Ja, een beetje dat we om elkaar gekoppeld zijn. Ja. Maar wat ik leuk vind om te zien is dat het hele machinepark van Prins en Dingemansen is bijvoorbeeld van RVS. En zo komt toch mijn wereld weer bij die van Monique. Wij investeren in die voedselverwerkende industrie en daarom is het ook leuk om hier te zijn en te zien hoe zij dat doen en hoe dat werkt. En ik ben er wel achter dat de eindklant in de schaal- en schelpdieren ook voor ons gewoon heel veel mogelijkheden kan bieden. De komende jaren wil Monique het bedrijf verder internationaliseren. Ik zie het wel gebeuren hoor. In China, Hongkong, Japan, waar ze onze oesters eten of mosseltjes lekker van ons smikkelen zijn. Maar hoezo? Het gaat veel makkelijker in de tegenwoordige tijd om een vers product wat een korte houdbaarheid heeft, om dat naar de andere kant van de wereld te sturen. En is dat ook iets waar je het met Floor over hebt gehad, internationalisering? Want dat is wel iets waar hij ervaring mee heeft. Absoluut. En dat is ook wel absoluut iets waarvan ik denk nog veel te kunnen leren. Qua agentschappen, hoe je dingen gaat aanvliegen. Dus het is spannender, vind ik, de stage volgende week. Dus ik denk dat er een wereld voor me open gaat van hoe jullie dat doen. Floor, gaat dat werken, 2 kapiteinen op 1 schip? Ja. Zo nuchter als... Dat is voor mij vandaag het allerbelangrijkste wat ik heb opgemerkt. De nuchterheid van een zeeuw is onbeschrijfelijk. En daar zit een stuk zelfvertrouwen achter, een stuk comfort. En ik heb vandaag broer en zus zien opereren samen en dat... Die liggen gewoon 90% op één lijn. Nou, die 10% is dan wel heel makkelijk bij te schaven, bij te sturen. Dus dat gaat zeker lukken. We hebben vandaag van A tot Z gezien hoe dat hele proces in elkaar zit. Binnenkomen, wassen, baard eraf, ja, losschudden. Ja. Eerst nog even koken. Vanaf nu, als ik ergens schaal- of schelpdieren ga eten, dan kijk ik heel anders tegen dat hele verhaal aan. Proost. En ik denk dat ik dat ook nog wel... menigmaal gaan vertellen aan de mensen die dan tegenover me zitten aan tafel. Nou, je hebt het nu al misschien weer gevonden. Ja, ja. Hoe goed is dat? Goed ingepakt. Ja. Ja. Luister elke dinsdag om 7 uur naar De Opvolgers. Of volg ze op bnr.nl/opvolgers. De Opvolgers is een initiatief van BNR en het FD in samenwerking met Deloitte. En wordt mede mogelijk gemaakt door FBNet en NIBC Bank.